weer. Zo makkelijk is het dus om een theaterstuk in de buitenlucht te spelen. Oh Romeo, waar bist nou nou? Mijn Romeo! Dankjewel. Ik ga juist wel wat meer publiek verwachten, maar ja, goed. In Friesland hebben we het Iepenloftspul. En de naam die zei het eens al, een theaterstuk in de buitenlucht. En die worden heel tijd populairder. De subsidies gaan omheen en er komen steeds meer producties bij. En het leuke is, ik ga zelf in een Iepenloftspul spelen. Ik ben bijvoorbeeld de zanger van Queen. En Willem, die ziet in het gruttenstuk van Jorwert. Maar wat ik jou vraag je is, we hebben nou eens wel uniek met onze theaterstukken in de buitenlucht? Nee, Laura, je bent zeker net de enige die voorstellingen hebben in de Iepenloft. Ik ben hier in Red Rocks, vlakbij Denver, dat just daar op de achtergrond. En dit is een van de meest iconische amfitheaters in de wereld en zeker in de Verenigde Staten. En dit theater is helemaal in de natuur gebouwd. Je staat hier tussen twee rode rotsen, daarom heet het ook Red Rocks. En het podium is ik maken van een rots. En dat zorgt in eerste instantie voor een heel bijzondere sfeer. Maar het zorgt ook voor een geweldige natuurlijke akoestiek. Het hele theater, met alle bankjes, is in de jaren 30 van de vorige eeuw gebouwd. En dat dingen ze omdat Amerika toen in een grote recessie zat. De Great Depression. Dat was een periode waarin het heel slecht ging met de economie. Heel veel mensen geen werk hadden, dus de oerhiet betocht, lieten we mensen onder het werk zetten. En een van die projecten was dus het bouwen van dit theater. Per show pas je hier 9400 mensen in. En omdat je zoveel shows binnen, kom je per jaar over een miljoen mensen. Vorig jaar staat op het derde plak in de hele wereld van concertzaal, maar de meeste bezoekers. De grootste ter erde hebben hier spelen. Dus dit is echt een heel bijzonder plak. Maar die eerste wel, dit is wel echt vooral allegaar muziek. Als het echte theatervoorstellingen hebben in Amerika, dan kan het beste naar Broadway in New York City. Dat plak staat echt bekend om de allerbeste theatershows in de wereld. Maar dan wisten we net in de Iepenloft zoals jullie. Theaters? Nou, je haalt al een traditie van duizenden jaren van theaters. Dus je achter me is dan een ruïne. Dus wij gaan naar een oortheater. In Lyon is ongelooflijk. Elke strettekist ambitie een lied knustige theater te vinden. Je bent niet mij, echte poppentheater te zeggen. Die gasten. Poppen, poppen, poppen. Als je hier in Lyon zit, dan is het de haatstad voor het poppentheater. Ja, hier in Lyon hebben ik een Iepenloftspul. Een Iepenloftspul van een poppentheater. Alleen nog nou is het kloepende koud, dus ja, het is nou naar boeten, dus nou gaan we hier achter me naar een theater dat binnen is. De zuster hier achter me al. Dat is dus Guignol, daar is zijn vriendin. In Frankrijk is Guignol super populair. Iedereen kent je wel Guignol en hij maakt hele grote moeilijke dingen mee. Hij streert zich in het onrauwgoed, want ja, hij is dus al 2 eeuwen oud. En vroeger in Frankrijk die een best wel een jarmel, dus we moesten eigenlijk dat duidelijk meidje, maar wel op een vrolijke manier. En dat is dus. Is ja. Casserole sous mon matelas. Ziet, hoe gaat het bij Dianta in Zuid-Afrika? Ik ben onderwijs naar een festival hier in Muizenburg. En dit festival heet Cape Open Air. En wij zullen eens even sharen of dat ik wat gezellig is. Ik denk het al. Gewoon wel een mooi plaat, jongens. Hey, dit lijkt dan tussen de bergen, de zee. En het wordt dan iedere keer hier wordt het omtoveren tot een soort Iepenloftspul, maar dan van muziek. En dat wordt dan georganiseerd door Jeremy Loops. En dat is een Zuid-Afrikaanse muzikant die het echt wel eens in Nederland komt. Ze zijn net zo bekend, maar hier is het toch wel een van de lokale helden. In Zuid-Afrika wordt er vanzelf van alles georganiseerd. Het is net zo vol als in Nederland, want in Nederland is er wat meer yield, wat meer subsidie voor. Maar er kan zeker hier wat organiseren worden. Vooral als hetzelfde een beetje georganiseerd staat. Dan ook de leaks, die Jeremy Loops, die artiesten. Het is hartstikke leuk.
weet ik, joh. De wie toch met muziek, oh nee. Snorvoort. Oh, we gaan ook gauw eens even een feestje in december, want het is hartstikke simmer. Ja, allemaal bij hem. Bij hem is een feestje net zo vol gewoon, toch? Ja, grappig je ziet, maar het is hier gewoon winter. En dat is dus ik waarom u hier belofte speelt zich afspeel je in de simmer. Dus wij wachten nog even op het mooie waar.